Soms heb ik zomaar even het gevoel dat mijn dorp de wereld is. Dat er niks om ons heen zit. Zo'n gevoel alsof alles klopt en dat alles precies op de goede plek staat. Dit is de wereld, dit dorp. Wij Woltersummers zijn de enige levende wezens op deze aardkloot. Nou ja, dat is soms. En dan ook maar heel even. Ik ben ervoor om elke week op matje te komen en nou zeg maar van hoe zit. We moeten gewoon keihard aanpakken. En als we dat niet gaan doen, dan blijven we pap met dat houden en dan komen we tot niks. Ik ben degene die van het kastje naar de muur gestuurd wil worden. De minister heeft gezegd, je bent aan de beurt en nou zorg je ook dat ik aan de beurt kom. Dus je hebt nu extra argumenten om je zaak te beveiligen. Ach, mijn lieve Woltersum zal hier ooit de rust weer keren. En zouden we dat eigenlijk nog wel willen? We zijn natuurlijk wel een aparte. Er loopt hier geen doorgaande weg. Wie hier niet wezen moet, komt hier niet. Ja, een verdwaalde toerist, een paar fietsers. En eigenlijk zijn we ook wel redelijk compleet met onze sportvereniging, onze voetbalclub, onze eigen basisschool, ons café. En niet te vergeten onze Jeu de Boel Club. Rond 1860 besloten de hoge heren in Groningen dat ze een verbinding nodig hadden met de Eems. Dat werd dus het Eemskanaal. Dwars door ons mooie Woltersum heen. Ja, dat was natuurlijk wel erg. Ja, dat was erg. Ja, dan moest je in het rond. Maar dat kon niet eerder als dat die wegen klaar waren. Dus ja, dat was wel... Ja, het gevolg was ook dat alle kinderen die normaal in Woltersum naar school gingen, nu dus aan deze kant bleven. En dan moesten ze naar Bloemhoofdbrug en dan in het ronde. Nou, dat was natuurlijk wel wat. Ja. Dita Strijk woont aan de andere kant van het Eemskanaal. Moeder Hetty woont nog steeds in het echte Woltersum. Ik voel me niet afgesneden. Nee. Ik ben ook nog steeds verbonden met het dorp. En dan kom je natuurlijk... Ja, mijn moeder woont hier nog en mijn zus woont hier, onze dochter woont hier. Dus ja, wij hebben heel veel binding met het dorp. En dat zal ook niet veranderen. Dus het is altijd thuiskomen. Ja. Dita werkt zo'n beetje haar hele leven al bij de basisschool van Woltersum. Ja, de school is natuurlijk, ja, die is voor mij heel belangrijk. Want ik heb hier, meer dan 30 jaar, misschien nog wel 35, ik weet het niet eens precies, gewerkt. En het is in mijn dorp, dus de school is voor mij heel belangrijk. Maar ook in de ronde van de dorpstafel is naar voren gekomen dat ook voor andere mensen in het dorp de school heel belangrijk is. Ook voor de oudere mensen. Niet alleen maar voor ouders waarvan de kinderen hier naar school gaan. Dit is Laurens. Hij woont sinds 1993 in Woltersum. In zijn fraaie, oude pand. Tegen de voorgevels zijn stutten geplaatst, omdat die door de aardbevingen omdreigen te vallen. Laurens bedenkt en maakt allerlei apparaten en computerprogramma's. Je zou hem ontwerper kunnen noemen. Maar hij brouwt ook zijn eigen bier en wijn. Mooi is de rust die hier in het dorp aantreft, over het algemeen. En er is altijd wel wat wilde ontwikkelingen, die hebben we door de jaren heen altijd meegemaakt. Dat is onophoudelijk, dat is ook aan Woltersum verbonden. En alles bij elkaar is dat een pracht van een mix. Laurens is ook heel actief met het energie-neutraal maken van Woltersum. Daarvoor is onlangs nog een windmolen neergezet op het land van de familie Lalkens. Onze zaagmolen. Nog volop in bedrijf dankzij een groep enthousiaste vrijwilligers.
En dit zijn 3 generaties Woltersummers. Oma Harmke, zoon Luid en kleindochter Marieke. Ik ben hier ook geboren in dit huis. Dus ja. Op deze plek? Op deze Hier. Ja. Ja, hier stond het bed volgens mij, hè? Ja. Toen ik geboren ben, ja. En het blijft altijd thuiskomen als je richting Woltersum gaat. Dat is echt een thuisgevoel, dorpsgevoel. Ja. Klaaske, Willem en zoon Berend-Jan Lalkens wonen net buiten het dorp in hun kippenboerderij. Als je op de achterkant kijkt van blaadjes, dan komt mijn naam wel geregeld voor, ja. Ja, nee, ik vind het ook allemaal leuk, hè. Ik zit met toneel, met de kerk, culturele commissie. Ja, ik probeer altijd zoveel mogelijk me in te zetten. Nou, de eierkeet is natuurlijk puur voor een eieren te verkopen. En de laatste jaren zit er eigenlijk een soort, ik zie een soort mini-bibliotheekje en het is een soort ruilboeken. Hè. Mensen komen boeken brengen en nemen weer boeken mee. En zo proberen iedereen een beetje aan het lezen of aan het leuk te houden, zeg maar. En dat is van de laatste jaren, zeg maar, hoor, dat erbij gekomen is. Dit zijn Maartje en Stefan Steenwijk met hun kinderen Milou en Olivier, die hier pas een paar jaar wonen. Er wordt best veel georganiseerd. Het is eigenlijk een heel klein dorpje. Alleen er is een voetbalvereniging, er is gym in het dorpshuis, er is nog een actieve school met heel weinig kindjes, maar hij is er toch. Elke zomer wordt een zomerkampje georganiseerd voor de kinderen, waar sport en spel. Een straatfeest hadden we afgelopen zomer voor het eerst. Wat dat gaat, is het een heel levendig dorp. Als je kijkt hoe kleine gemeenschap dat je hebt van 300, 400 mensen. En als je dan kijkt hoeveel verenigingen en clubjes dat er zijn, ja, dat is wel best uniek, denk ik. En aan de rand van Woltersum woont Addy, met zijn vrouw Irene en de honden. Voor het gas dat onder onze bodem weggezogen werd, kwamen de aardbevingen in de plaats. Daardoor moet nu zo'n beetje heel Woltersum op de schop. Als je kijkt naar hoe het gaat hier met de versterking, schiet niet op. Stel, iemand geeft je €100 om een kuil te graven. En je geeft iemand anders €100 om die kuil dicht te gooien. Dan is het nationale product, bruto nationaal product in Nederland behoorlijk gestegen. Maar het resultaat is 0. En ik heb het idee dat dat ook zo is met het NCG-traject. Je houdt elkaar bezig en dat is hartstikke leuk. Maar de bewoner die blijft op hetzelfde. Er gebeurt echt helemaal niets. Dus ja, altijd maar weer wachten. Je krijgt hoop en de hoop wordt weer afgenomen. Op de duur geloof je er niet meer in. Ja, het bepaalt ook wel gewoon de gemoedstoestand af en toe. En het is frustrerend omdat het iets is waar je zelf helemaal niks aan kunt doen. Maar je wel het slachtoffer wordt van, stroperige procedures, bureaucratie, et cetera. En als je alles opnoemt waar je tegenaan loopt, dat is frustratie, dat is boosheid, dat is onbegrip. Als je om je heen kijkt, stond misschien ook nog een beetje jaloezie en afgunst. Niks is met elkaar te vergelijken. En je merkt overal wel de soort van moedeloosheid. En dat je denkt, jeetje, we gaan alweer een gesprek. En het zakt wel een beetje dat je denkt, ik heb er geen zin meer om erover te praten. Nummer 2. Ja. Nummer 3. Nummer 3. Ja. Duizenden bladzijden. We hebben hier ook al een hoorzitting over gehad. En ze gaan het ook, omdat ze er zelf ook niet helemaal goed uitkomen, het wordt het eerst aangehouden, zeg maar. Dus dat heeft dan weer een vervolg. Ja, het is net alsof we met elkaar een gifbeker aan lederingen zijn. En dat doet wel wat met de sfeer.
We hebben echt tegen elkaar gezegd toen we hier kwamen van, nou, wij gaan ons niet gek laten maken. Nee. We kennen de verhalen, dat gaat ons niet overkomen. Gebeurt toch. Ik bedoel, je wil verder, je hebt plannen, dus het beïnvloedt gewoon je leven en hoe je je voelt. Maar ondanks dat zeggen we ook nog steeds tegen elkaar dat dit nog steeds de plek is waar we willen wonen. En waar we gekozen hebben. En... Ja, waar we onze kinderen willen laten opgroeien. Precies. Kijk, we zijn nu zelf ook bezig met het versterkingstraject al jaren. En dat is wat je van iedereen hoort, dat het gewoon te lang duurt. En ook onze begeleider heeft niet helder in beeld wanneer het nu werkelijk gaat gebeuren. En dat is de onzekerheid waar je in zit. En ja, verder denk ik, ja, weet je, we hebben ermee te dealen en dat doe ik dan maar gewoon. Ja. En alsof het allemaal niks uitmaakt, werd ons mooie zwembad gesloten en vervolgens gebruikt om het gif van de chemische fabriek in Delfzijl te lozen. Dat begon ons te lekken. Toen zag je overal hier in de buurt, zag je in de sloot, bruine drap en viezigheid. En en ook die geur, die stank en zo weer. Maar toen hebben ze toch besloten dat het helemaal afgegraven moest worden. In 2022 is het afgerond en het is helemaal schoon. En daar zijn we natuurlijk heel blij mee. En dat er nou eindelijk, na een strijd van 60 jaar, nou tot een goed einde gekomen, laat ik het zo maar zeggen. Sascha en Pascal Wassenberg wonen nu ruim 10 jaar met hun zonen eventjes buiten het dorp. Toen ze hun huis hadden bezichtigd, wilden ze een beetje meer weten. Hoe is het dorp eigenlijk? Nou, wie kan dat beter vertellen dan de kroegeigenaar, dachten wij. En je kan gelijk even proeven hoe het is om hier een biertje te gaan drinken. Nou, die was eigenlijk heel duidelijk en heel eerlijk en open. Ja. Dat gaf ons eigenlijk al wel een heel mooi gevoel. En vertelde een beetje over de voetbalvereniging, over het dorpsleven. Wat hij allemaal organiseerde in het dorp. Over de school. Over de school. En dat als we hier zouden wonen, dat er gelijk de volgende dag wel iemand op de stoep zou staan of ik ook voetbalde. En dat was ook zo. En dat was ook zo. Als je het over voetbal hebt in Woltersum, dan heb je het over de familie Van Dijk. Mijn moeder die is dan bezig met penningmeester. Mijn vader zorgt ervoor voor de sponsoren en zo, dat ook nog allemaal goed loopt. Ik zelf doe het voetbalveld, maak dat helemaal klaar met de lijnen. En dat zorgt ervoor dat de ballen en zo goed op zijn gepompt. En Dani die helpt mij ook daarin mee. Zo van, dan kunnen we gewoon op een zondag normaal kunnen voetballen. Nou, een gezellige dorp. Als je hier geboren bent, word je hier niet weer weg. Ja. Ik ben hier ook geboren. En ik blijf hier ook, zolang als ik nog leef. Dat ben nou echt de Woltersummers. Corelle en Huip hebben een zorgboerderij, de Slingertuin, midden in Woltersum. Hun gaat de versterkingsoperatie ook niet in de koude kleren zitten. Het doet heel veel, een enorme aanslag op je leven. Het is heel allesomvattend. En het kost heel erg veel tijd. Het dagelijks werk van de zorgboerderij, dat is natuurlijk, dat houdt je door de week de hele tijd bezig. Dan heb je de cliënten die elke dag komen. En de dagelijkse bezigheden met de dieren. Ik heb altijd als motto gehad om heel kleinschalig te blijven. En om de cliënten de best mogelijke aandacht en zorg te geven.
Maandag hebben we een kookgroep en koken we voor tussen de 20 en de 30 mensen op bestelling. En met 1 of 2 cliënten verzorgen we dat. Doordat we klein zijn, kennen veel dorpsbewoners kennen de cliënten. Wat ook helpend is in het welzijn van cliënten. Dat ze worden gegroet, dat ze om een klusje wordt gevraagd. Dat ze waardering krijgen. Ja, dat ze eigenlijk ook niet worden gezien als patiënt of als cliënt, maar als jij werkt op de slingertuin. Vroeger zaten we allemaal voor het huis op een bankje. Nu zitten we achter het huis. Mijn ouders aan een bankje voor het huis staan. Mijn schoonouders aan een bankje voor het huis staan. Nou, dan loopt er iemand langs, dan maak je een praatje. Ja. Er waren winkeltjes. Dus er was veel meer activiteit op dat gebied. Oh, dat was zo prachtig. Oh, dat was een dansles, hè? Zaterdagavond in de kroeg. Tot nu of 11:30 of 10:00, dat weet ik niet meer precies. Maar dan na die tijd dan, was er vrijdansen. Nou, dat was gezellig tot 12:00. Ja, want ik kwam zo vooral weg. En we gingen samen naar school, gingen samen naar gym, we gingen samen zwemmen. Je kwam altijd dezelfde kinderen tegen. En dan hadden wij ook wel eens ruzie. En dan zei mijn moeder altijd, je hoeft niet met iedereen vrienden te zijn. Dat hoeft niet. Maar we wonen hier met z'n allen, we gaan het samen doen. Ja. Nou, klaar, dat was duidelijk. Stijn en Daan voetballen allebei bij SV Woltersum. Ik ben ook 1 keer in mijn hele schoolcarrière uit de wedstrijd, maar die was ook goed. Kom niet terug! Doorgaan! Ja, en toen we hier eenmaal woonden en toen, zodra er een beetje ijs was, we hebben een hele leuke kleine ijsbaan ook in het dorp. Zodra er ijs ligt, dan kunnen we daar al schaatsen. Dus het eerste wat ik ook heb gedaan is schaatsen gekocht. Ja, dat vind ik ook geweldig om dat hier te doen. Ja. Het Eemskanaal ligt 4 meter boven Woltersum. Dijken moeten ons dorp beschermen. En in 2012 dreigde de dijk te bezwijken en moesten we allemaal ons huis uit. Het scheelde maar een haar, of Woltersum was verzwolgen door het water van het Eemskanaal. De brandweer was hier ook toevallig. Hè. Die jongens lagen hier achter met stro, dus die waren ook nog wel gezellig mee. En die zeiden toen op een gegeven moment ook van... Ze moesten weg. Het is nu gevaarlijk. Wij moeten zelfs weg. Wij hebben hier niks meer te zoeken. Heel raar, 's morgens om 7:00, 6:30, stond ik hier voor de raam en zag ik alle auto's wegrijden van Woltersum. Ik was hier druk. Dus iedereen zijn ons vergeten. Dat ze niet in de boerderij stonden. Dus ze kwamen hier 's morgens om 10:00 kwamen ze hier pas aan. Dus dat moesten evacueren. Wij hebben 2 jaar geleden ongeveer een nieuwe stal neergezet. En hebben we gelijk heel de eierlokaal helemaal vernieuwd en gemoderniseerd. Met een nieuwe pakstation. En met die pakstation, dat is een soort eiermachine.
Die de eieren op sorteert op gewicht en doosjes vult. In 2022 werd het bedrijf van de familie Laulkens getroffen door de vogelgriep. Heel Woltersum was solidair. Met vogelgriep dachten we staan hier alleen. Maar we kregen zoveel reacties, we hadden duizenden bloemen, kaartjes. We hadden helemaal hier op tafel staan met bloemen, de briefbus staat vol met kaartjes. Mensen, appjes, ongelooflijk. Telefoontjes. Ja. Ik wist nooit dat we zoveel mensen nog stonden. Dat was ongelooflijk. Ja, dat was hartverwarmend. Ja. Dat was echt goed gewoon. Ja, iedereen wat meehelpen, zeg maar, met hier op het bedrijf, op schoon te maken en op te ruimen. Dus ze wouden er allemaal niks van hebben, niet. Ze begrepen het allemaal. Dus dat was ook, daar waren we heel blij mee. Vis is nu uit huis. En die heeft elders een manege overgenomen, gekocht. En haar leerpaard die staat nu hier. En met die leerpaard fokken wij nu wat veulentjes. En als veulentjes groot genoeg zijn, als ze 3 jaar ongeveer zijn, dan gaan ze net weer naar mijn zus toe. En die maakt ze dan zadelmak en dan gaat ze in de sport mee rijden. En daarbovenop kwamen nog eens de aardbevingen. Onze muren scheurden en onze fundamenten zakten weg. De eerste knal, toen dacht ik Dani dat ik tegen de bank aantrapte. Hij zei, pap. Ik zeg, ik doe helemaal niks. En het was echt een knal, was dat echt ook een dreun. En toen zaten er ook, voor in de gevel zaten 2 grote scheuren. En in de slaapkamer van Marco. Het raam die was van boven naar beneden gebarsten. Ja, en dan loop je om thuis en dan denk je, jeetje mina, wat wil niet gebeuren, kerel. En dat was eigenlijk de eerste ervaring met echt een behoorlijke aardbeving. De versterkingsoperatie begon. Maar het gaat langzaam. Heel langzaam. En dat doet ook iets met de sfeer in het dorp. Ja, er komen heel veel verschillende meningen bij elkaar, maar dat is nooit een probleem geweest hier. Dat gevoel heb ik nooit gehad. Het was, iedereen had ook wel een mening en die werd ook gezegd en die werd ook gerespecteerd. En we konden het heel goed niet met elkaar eens zijn. En dat is niet verkeerd. En ja, met de problematiek die er nou is, heb ik toch een gevoel dat dat een beetje aan het afkalven is. Het is wel wat verdeeldheid gekomen. Hè? Over, moest kijken, naar dat huis. Hè? Heeft er jarenlang niks aan gedaan. En nou gaan ze dat hele huis afbreken en verbouwen. Waarom? En dan denk ik ook van, ja, kom op jongens. Je hoort natuurlijk wel veel hè, van dat de verhoudingen scheef zijn. Maar het komt niet zo direct bij ons binnen, zeg maar. Nu wordt het steeds moeilijker om vrijwilligers te vinden. En daardoor gaan ook bepaalde dingen wat stroef, moeizaam. En dat doet het ook met een dorp. Als wij niks doen, dan gebeurt er ook niks. Dat is echt het gevoel dat we hebben. Ja. Dus je moet je wel opwinden, gevoelsmatig. Ja. En dan moesten we eten, of dan gingen we eten. En dan was Gert nog net aan de telefoon. Hè? Dan zaten we wel eens aan tafel. En dan zei ik, dat weet ik niet, dat komt toch wel goed. En ja, ik kan wel een hartaanval krijgen. Ja. Nou, hoe vaak heb ik dat wel niet gezegd? Zo vaak. Ja, vaak. Het komt eigenlijk altijd wel aan bod als je het met iemand over hebt van hoe gaat het nou, hoe is het met de versterkingen. Nou, dan gaat het weer over aardbevingen, over aardbevingsschade. Ja, en dat heeft natuurlijk wel invloed op de sfeer op sommige momenten. Het beheerst gewoon je hele leven. Wij hebben echt het gevoel dat ons leven daardoor op pauze staat. Toen we hier kwamen wonen hadden we hartstikke veel plannen. We willen het ons eigen maken. Alleen dat doen we allemaal niet, want we weten dat die versterkingsoperatie eraan zit te komen. Alleen er zit gewoon zo weinig schot in de zaak dat je gewoon constant aan het wachten bent. Doordat je dus dat ook niet weet waar je aan toe bent. En ook van anderen wel weer hoort hoe teleurstellend het soms weer is, een gesprek. Dan ga je ook niet zo heel snel weer in iets nieuws stappen, wat ook tijd en energie kost. Het trekt een flinke wissel op ons leven. Ja, en op ons uithoudingsvermogen. Ja. Want het is een heel langdurig proces waarin je bedenkt van... ik mag toch hopen dat het dan en dan klaar is.
En dan ongemerkt ben je weer een jaar verder. Ja. De wanhoop zit vaak ook wel in dat je het ontbreken van perspectief. Ik heb altijd gezegd dat ik heel graag terug wil naar Woltersum, omdat dat mijn thuis is. Ik verneem als ik richting Woltersum ga, van, nou, dan krijg je zo'n gevoel en dan denk je weer van, nou, ik ben bijna thuis. Maar ja, de aardbevingsschade en de ellende wat speelt, dat doet me wel een beetje twijfelen of dat wel, of ik daarbij wel de juiste keuze maak. Vlak bij de molen. Ja, je hebt... Nou ja, mijn wens en mijn hoop is dat toen wij hier 13 jaar geleden kwamen wonen, dat ik in een heel warme dorpsgemeenschap terecht ben gekomen. Waar ik wel naar kan verlangen en wat ik hoop, daar hoop ik oud in te worden. In een huis waar ik me veilig voel en dat open staat voor de mensen in het dorp. Dat is mijn wens. Ja. Ik hoop dat dat hele versterkingsverhaal, als dat afgerond is, dat ik dan weer perspectief zie en dat ik weer meer aan de gewone dingen kan toekomen. En ik hoop ook dat bepaalde verhoudingen in het dorp weer normaliseren. We hopen dat onze pand wel versterkt of vervangen wordt. In het dorp, ik hoop dat het dorp een nieuwe school krijgt, meer woning. En dat over 5 jaar alles afgewerkt is. Mijn hoop is dat eindelijk oplossingen zullen komen voor iedereen in het dorp. En dat we er allemaal goed afkomen. Dat het weer een mooi dorp wordt, hoewel het ook een mooi dorp nog is. Maar dat rotte kiezen eruit gaan en dat het weer een hersteld mooi plan wordt. En dat iedereen tevreden is. En dat we ook een energie-neutraal dorp zijn. En ik hoop dat we allemaal met elkaar een beetje tot rust komen. Daarna. We hopen dat er gewoon een keer een einde komt aan in elk geval het hele versterkingsverhaal. Als we daar doorheen zijn, dat we toch wat rust daarin vinden. Ja, dat niet oneindig lang gaat duren. Dat het echt een keer concreet wordt. En dat je weet waar je aan toe bent. Dat is echt het belangrijkste voor ons. Maar dat geldt ook wel voor het hele dorp. Want je weet al dat veel meer mensen in deze procedure zitten al jaren. En je hoort de schrijnende verhalen af en toe wel. Ja. Het is toch mooi als je als dorp ook verder zou kunnen en dit achter je kan laten. Net zoals hij, ik wil hier ook gewoon het liefst blijven wonen. En het mooie zou zijn als wel alles, ook voor iedereen die gewoon normaal afgerond zou kunnen worden. Ja. Dat het bedoel gewoon klaar is. Is voor mij heel belangrijk. Dat is eigenlijk de basis van mijn bestaan eigenlijk. Want mijn vader heeft vroeger altijd met zijn ouders gevaren. Die is vanaf zijn 17e hier in Woltersum komen wonen. En Woltersum was voor hem zo belangrijk. Dat was gewoon zijn thuisbasis. En daar heeft hij, tot aan februari toen hij overleden is, heeft hij daar gewoond. En hij wilde ook beslist niet uit het dorp. En het fijne van een dorp is dat je dan ziet als die begraven wordt, dat er zoveel mensen zijn en dat er zoveel kaarten komen. En die verbondenheid en dat gevoel van samen, dat is de basis eigenlijk van mijn opvoeding ook geweest. En ook de basis van mijn bestaan eigenlijk. Het dorp is veilig, die is belangrijk voor mij. Ja. Ons dorp overleeft. De mensen gaan door. De ene meer getekend dan de ander. De een komt er beter uit dan de ander. De een krijgt een nieuw huis en de ander wat steunbalken. Maar het leven gaat door. Met verdriet, met verlies,
maar ook met de hoop en verwachting. Op het terrein van het zwembad, waar in de vorige eeuw nog gif werd geloosd uit Delfzijl, wordt nu een nieuw park aangelegd. En Woltersum blijft Woltersum. Mijn dorp. Alles heelt. Maar het zal tijd nodig hebben, denk ik. Ja.